Je zei dat, Jimmy. Er binnen hield ook geen woorden. In die Friese woorden. Toch? En dat ik nog bij hem om die achter te verschoelen. Wat er achter die bij hem gebeurt, dat gaat hij niet aan. Je hoeft dus niet te vertellen. Je dacht, je hebt dus eigen manier. Je praat ook gewoon de ding. Je praat ook dingen die iedereen begrijpen kan. Hoe het oren. Daardoor praten we net. Waarom zullen we daar beginnen? Wat ik ben. Waarom moest het weten? Wat dat dan in met de kraaien. Je hoeft dus niet te vertellen, jongen. Doch je hebt je eigen manier. Wie redden is je best? Wie had je prima naar het zin? Wie had je willen? Wie had je alle verschwondenste willen? Wie leidt je de lul uit de broek? Wie sis ik je bek? Wat die holle uus net onstje. Du hoeft dus niet te vertellen, jongen. Je dacht, je hebt uus eigen manier. Wat ik ben. Waarom was dat weten? Ik zal die snijden. Want de terms die hoe de klompen kleedje. Wat zei het? Iedereen wist ervan. Maar je niet had er wat van zijn? Moest dat? Zaak onder de pet houden. Dat is ook het juurderij. Nou, dat klopt het wel zo. Ongeveer. Dus niet te vertellen, jongen. Je doet het hier op huis. Eigen. Doch je buus, eigen manier. Oh, doe, hoest dus niet te vertellen, jongen. Doch je buus, eigen
De chauffeur begrijpt haar wel. De films zitten er vol mee. Mijn meisken die het liefst de feestdagen voorbij rieden. Hyperkriegel wordt ze ervan. Van het mooi waarspelen. Het wagen van de wutten om haar zeer in de kost te houden. Haar broer is wilde. Die zei: het kan me geen seks killen. Die gooit warm dicht. Hierop dingen als trotderoor. Warm douchen. En lieke makkelijk. Ik hoef die nooit weer te zien. Maar weet je wat het kost het? Hij gooit jeden voort. Die sluit die direct aan. Pas letters zullen begrijpen. Maar waar ik door praten, die het mij maken had. Zie je zoals. Zie wil hem daarop. Was het gelijk gaan? Of vinden we nu komst? Zie wel dat het weer goed komt. Maar haar liemwerk maakt het de brokken soms nog grutter. Soms vreeg het zichzelf aan. Doch de redenen er eigenlijk. Volta. De kerstdag ben ik aan het werk en dan is het druk. En dan doen we, nou, ik doe ook het onderhoud in het hotel. Ja. Dus nou, die dagen dan moet je er allemaal wezen. Nee, ik hou wel echt heel erg van kerst. Ik kijk er heel erg naar uit. Ik vind alles er leuk aan. Ja, en kerst is een van de meest belangrijke momenten in mijn leven hoor. Sowieso met de familie hier, met mijn moeder en meestal zijn we met de hele familie. Alleen in 2016 is mijn vader overleden, ook rond deze periode. En ja, mijn vader en ik waren echt 4 handen op 1 buik, meer zelfs. En ja, sommigen zeggen wel eens dat op zo'n moment dan de body van kerst een beetje weggaat. Maar voor mij is het juist alleen maar sterker geworden. Gaan we gourmetten, gaan we mooie dingen maken, en mooie boompjes zitten, en mooi alles versieren en zo, hè? Dus je vindt het wel leuk? Ja, tuurlijk. Ja? Dat is al 42 jaar zo. Okay. En meneer? Ja, die meneer die komt uit Tanzania, hè? Someone wants to celebrate Christmas and someone doesn't want because of some reason. Someone maybe, no, I don't want to celebrate because my mom died on this day and then it's not a good day for me, you know? So we are different, but myself, I do. De chauffeur begrijpt haar wel. Ze wil hem sissen. Traap je het gaspedaal in. Riet de komende dagen het voorbij. Maar als ze zijn eigen vindt, dan weet ze het antwoord al. Als we dagen oer beginnen te slaan, zei ze. Waar keren we dan? Oh, er is wel eens wat oneenigheid in families, dat komt in de beste families voor. En nou ja, soms heb je wel eens wat, dan hoor ik wel eens wat, maar goed, dat is voor die mensen zelf, daar bemoei ik mij niet mee. De films zitten er vol mee. Maar mensen als haar. Als dit in haast elk script de goede aard in al uitskreun. Zie, ik kan alleen nog maar denken. Hoe komt het morgen? Hoe? Komt het morgen?
leest de stad beter. Wie leest de stad beter? Duist maar een zak, open de scheur en de verhaal dwarrelen de straten. Nou, het vakantiehield, als het kalm is, nou ja, een week later dan merk je dat al. Maar dan had iedereen nee televisie hellen, of ze had dit hellen, of ze had dat hellen. Waar Soms een complete huisraad of zo. Of, doest maar een sek, iepende squat en de verhaal rugel je de dik op. ja, er zitten dan vaak kinderdingen bij, zoals speelgoed en dat soort dingen. Dus dat is wel vreemd, zeg maar. Dat huis was ook gesloten ongeveer, omdat het een drugspand was. Dus ja, daar hebben we volgens mij wel voor 1500 kilo aan afval weggehaald. Geef daar een schoolschrift, een tandenbussel, 2 oude schoenen en douw tekest. Mijn leven niet. Het is gewoon voor ons afval dus. Oh, zijt wat ik fut smeert, niet veel meer als waar ik bang bewaar. Zijt wat ik fut smeert, niet veel meer als waar ik bang bewaar. Ik heb hiervoor 6 jaar in de horeca gewerkt. Alleen tijdens corona is dat allemaal op zijn gat gekomen natuurlijk. Jou die een koelkast, een slierbank, een hele stoel, een oud matras, een poppenbadje. En doe tekens je leven niet. Dan moet je wat, hè? Want ja, zonder werk heb je ook geen geld. Dus, en teruggaan is eigenlijk ook geen optie meer voor mij. Nee? Nee. Dit werkt pas veel beter bij mij. Zeg dat ik fut smeert. Niet veel meer. Als waar ik bang bewaar. Zijt wat ik voet smiet. Net helpt meer. Als wat ik bang bewaar je. Als het praten soerst. Zoek stil worden. Als het praten soerst. In de horeca zit je altijd binnen, tussen een paar muren, dus ja, dan is dit wel echt een heel vrij beroep. Als het praten soerst. Als het praten soerst. Zo ik stil worden.